Goedemiddag en welkom bij Joert. De veenkaden op de but bij Grauw, bij Eerlahuizen en bij Obbegeer binnen net sterker nog. Dat had het wetterschip ontdutsen bij inspecties van de veenkaden. De extra controles worden dienen omdat het zo droog is. Mijn waren er 2200 kilometer om kaden in Friesland. Goed 1000 kilometer daarvan is veenkaden. En een pad daarvan is in kritieke staat. We hebben alles inspecteerd, die 100 kilometer. En dat zullen we dus dwambleeuwen, 1 keer 14 jaar, daarin hebben we overal balans en zorgen we dat inderdaad de keringen nog stabiel binnen. En takom manje wordt de veenkade bij de but verstevigen. De Oosterdijk moet zo gauw als mogelijk versterken worden met een laag asfalt. Dat zei de adviescommissie Toekomst Afsluitdijk. Door het ombrengen van het asfalt ontsteert een sanneem de Oerslagdijk. De Oosterdijk kan daarbij zonder probleem zwieren stwarmen aan. Ik had er wetter Oerdijk hinnegeerd. Staatssecretaris Joop Atsma kan hem vinden in dit advies. De Oerslagdijk zat Nijpels die bescherming, die had natuurlijk een soort plussen, omdat je daar eigenlijk direct mee beginnen kan. En je kan, als het nodig is, ik na 30, 40 jaar nog een extra aanpassing aan de dijk realiseren. De waardvereniging is likwijls zwier teleurgesteld. Vooral omdat bij de versterking van de Oosterdijk de natuur heel geen rol speelt. Dat hier bigelijks kennen trok de onlees van Kwelders, Zwarredijk. Dat ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum geen extra achtervang van neergevallen jongens en nachts hier, kwam door geldgebrek en het feit dat zulks dreigt te regelen weer. De inspectie van Ressoenzorg had het Liedste ziekenhuis van Friesland dwongen de specialisten Novol in te roosteren. Want nota waren ze van huis oproppen. Liekers bekend had de zwaargroep Passana een grote bezuinigingsoperatie achter de rug. Wij zijn 2007, 2008 toch een financieel moeilijke situatie terechtgekomen. En daar was ook een deel van de opdracht aan mij toe, zuinig met geld om te gaan. Ja, zo. Maar terecht, het is zo dat wat we nu doen, ben ik van overtuigd, zeker eerder was beter. De kwaliteit van de zorg het net in gevaar best, zei de Sionsberg. Het gerechtshof in Ljouwert had een 29-jarige man uit Greens vrijsprutsen van de verkrijfting van een famke uit Eerstrum in december 2006. Hebben ze het hof eerder net genoeg bewezen dat de man het doet iets 13-jarige famke van de fiets lutsen en verkrijfde had. Het gebeurde maars om 1:08 doet ze onderwijs naar squallen weer. Het beweert in de man wie tin. Ze hebben het zoeken zijn dat er op het tijdstip van het misdrijf het werk weer. De man wie dat treien hier veroordeeld en had die straf ook uitzetten. De plande fusie tussen zorgverzekeraar de Friesland en Achmea mij trok in. De Nederlandse mededingingsautoriteit had het fusieplan wereldwijd onderzocht en nou taststemming doen. Het fusiebedrijf wordt nevens de NMA net een te grote speler in de zorgmerk. Zorgverzekeraar de Friesland had een heel miljoen klanten. Door de fusie met Achmea ontsteert een bedrijf met 5 miljoen verzekerden. 12% van alle inwoners van Friesland kan goed Fries schreeuwen. Dat blijkt uit een enquête van de provincie over de Friese taal. Die had 28.000 Friesen om mij die in hebben. 84% van de inwoners zijn het Fries goed verstaan te kennen. De waarden van dioxine en zwieren metaal die bij het verbanen van 's morgens in de nije afgelopen in Haas vrijkomen, bleven binnen de warmen. Dat blijkt uit onderzoek van een specialistisch onderzoeksbedrijf dat dien is in opdracht van afvalbedrijf Omrin. Er zullen zelfs zo'n beetje dioxine vrijkomen dat ze kwalijk te meten binnen. Vanmiddag binnen de resultaten van de metings in Haas presenteert en Omrin is tevreden over de uitkomst van de metings. De Blauwhuis Dakkapel houdt er na 40 jaar van spelen mee op. Dat hebben de leden van het Dweilorkest besletten. Op 24 juni 1922 speelde de groep muzikanten op het dak van het Teertskehuis in Blauwhuis, omdat ze een opvallend vrouwtrekordel zetten willen. Een paar dagen later komt de uit de kranten maar dit bericht en van dat moment is de Blauwhuis Dakkapel een feit. De groep ziet vooral bekend om zijn sfeervolle optredens bij het reetrieden in Tialf. Maar ik speelden ze op het vrijgezellenfeest van Willem-Alexander en Maxima. Alle muziek wordt uit de Halle spelen. En dat wil ze een repertoire hebben van goed 600 nummers. November Takemier houdt de Blauwhuis Dakkapel definitief op. Van gewone leden wordt het lichamelijk te zwier. En dan nog het waar. Vannacht bloot het helder, er is kans op mist en plaatselijk zelfs op groenfrost. Morgen wordt een warme dag met zinnen en temperaturen om de 20 graden heen. En ontzaf weer het Frieske Nijs in het kwad. Meer op omroepfriesland.nl en om 6 uur in een nijjoert. Graag tot dan.